De zoontjejerige Jozef komt elke week bij Metske Del in het Wenszorgcentrum in Ljouwert. Ik vond dat het Maatjesproject me wel breder heeft laten kijken dan alleen het ziekenhuis. Nadat zijn vrouw verstoor, kon Metske net meer op hemzelf zwenjen. Op zijn kamer viel er hem vaak alleenig. Maar toch Jozef is dat verloren. Ja, dat vind ik belangrijk voor u, mensen die oud zijn en die op het deur was. Ze viel mij. Viel dat wat in je? Ja, klopt. Het Maatjesproject draait net om fysieke zorg, maar om verbinding. Ze kuieren, praten en met je haren deze keer kleer van een wedstrijd van Cambuur. Of Jozef de oude Rijnzorg ingeet, weet er nog net. Maar het contact met Metske is hem een soort wurg. Ja, ik vind het zelf wel echt mooi dat je echt best wel veel voor iemand kan betekenen. En dat je best wel goede banden met elkaar kan hebben.